changer notre vie. Seigneur, laisse que comme Seigneur, ton serviteur, Seigneur, viendra ici, Seigneur, devant Seigneur, pour nous parler, Seigneur, que ça puisse changer notre vie, Seigneur. Seigneur, visite-nous, Seigneur, à travers, Seigneur, tes paroles. Yesu loba ponanga nakomi nasuka Yesu loba ponanga loba loba liloba moko ponanga loba loba liloba moko ponanga nakomi nasuka Yesu loba ponanga nakomi nasuka Yesu loba ponanga. Amen. Amen. Dat God wordt geëerd. We hebben voor hem gedanst. En nu willen we naar een andere stap gaan. Merci pour la musicien. Dankjewel aan de muzikanten. De ton divinité. We zijn nog niet vol van jullie. J'espère que sur ton côté d'étape, il y a avant dernière étape, tu vas bino. Bij het voorlaatste gedeelte zullen we samen met jullie zijn. Sans plus tarder. Zonder onze tijd te verdoen. We gaan de dienaar van God, die God voor ons heeft voorbereid vandaag. Ik heb hem gisteren gehoord en die kan goed preken. Jij moet enkel je oren open doen en luisteren. Namens de Heer. Als je naar hem luistert, ga je niet teleurgesteld zijn. Wij staan allemaal op en we ontvangen Pastor Placide. Hij komt naar voren om ons het woord van God te verkondigen. Amen, amen. On acclame encore le Seigneur. We klappen nog eens in onze handen voor de Heer. Gloire au Seigneur Jésus-Christ de Nazareth. Glorie aan de Heer. Je 30 minutes. Ik heb ongeveer 30 minuten. Je dois faire pour respecter. Dus ik moet het respecteren. Le temps qu'on m'a donné. Ik moet de tijd respecteren die ze mij hebben gegeven. Avant de commencer ma prédication. Voordat ik begin. J'aimerais d'abord dire merci. Wil ik jullie bedanken. Au responsable de cette église. Ik wil de verantwoordelijke van deze kerk bedanken. Je veux dire merci à la servante de Dieu, Maman Marthe. Ik wil de dienares van God, Mama Marthe, bedanken. Dans notre déontologie pastorale. In onze archieven van de pastoors. On a toujours dit. Hebben we altijd gezegd. La chair est chère. Het altaar is heel duurzaam. Is heel waardevol. Dit is jouw bureau, Mama Marthe. Je hebt me een beetje tijd gegeven en ik zal die principes respecteren. En als ik deze principes respecteer, kan het er ook voor zorgen dat ik de volgende keer weer al kan komen. Maar ik wil ook mijn God bedanken. Voordat ik aan onze moeder Marthe dankjewel zeg, wil ik ook God bedanken die mij de levende adem heeft gegeven. Ik bedank de Heer voor de visie die hij had gegeven aan onze pastoor die uitrust in de glorie van God, Pastor Matondo. Deze God die Mama Marthe de kracht heeft gegeven om die staf over te nemen. En God heeft er ook voor gezorgd dat deze kinderen het werk heel goed doen. Jullie hebben me echt verbaasd. Ik wilde bijna huilen. Ik bedank papa Prosper. Ik bedank alle kinderen van Christus leven. Dat God jullie zegent. Voilà.
comme un pasteur Placide de Jésus. Mijn naam is Pastoor Placide van Jezus. Parce que maman Marthe m'inga bien. Als ik hier ben, is het omdat mama Mart mij goed kent. Je suis parmi les enfants du pasteur Matondo. Ik ben ook een van de spirituele kinderen van Pastoor Matondo. Dus hetgene wat in hem zat, zit in mij. Ik ben ook een van die kinderen die aan zijn voeten heeft geleerd. Dus het kan zijn dat je me de eerste keer hier ziet, maar jullie moeten weten dat ik geen vreemde ben in dit huis, want dit is mijn huis. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Quand une personne a atteint un certain âge, als een persoon een bepaalde leeftijd heeft aangetroffen, une personne mature, een volwassen persoon, une personne qui a la maturité, een persoon die volwassen is, mûr, een persoon die sterk is, à un certain moment, op een gegeven moment, avant d'agir, voordat hij il reageert, réfléchit. gaat hij eerst denken. Il ne dit pas n'importe quoi. Die gaat niet zomaar iets zeggen. Il ne va pas n'importe où. Die gaat niet zomaar ergens naartoe. Pas n'importe quand. Niet zomaar op elk Il ne moment. s'engage pas avec n'importe qui. Die gaat niet samenkomen met zomaar Et mensen. il ne fait pas n'importe quoi. En die doet niet zomaar dingen. Il doit savoir le pourquoi de ce qu'il va faire. En die moet weten waarom die iets doet. Même pour aller quelque part. Ook om ergens naartoe te On gaan, doit comprendre la raison de ta présence dans ce lieu. moet je ook de reden weten van jouw aanwezigheid op die plaats. Bien maintenant, on a battu mingi na vie. Geliefde, ik zie veel mensen in het leven, On a moutave église. die komen naar de kerk, Mais so tout ni moutouana. maar wanneer je vraagt aan die Qu'est-ce que persoon, tu es venu faire à l'église? wat ben je komen doen in de kerk, On m'a évité. dan zegt hij, dat weet ik niet. Nous bénissons notre Dieu pour la présence de l'homme de Dieu, pasteur J.B. Boussa. We zegenen de Heer voor de aanwezigheid van onze pastoor J.B. Boussano. Amen. Amen. On a moutou à compter libala, mais ayebi raison na e prince na libala te. Andere mensen gaan zomaar in een huwelijk, maar ze weten niet waarom ze zich hebben geëngageerd in het On a huwelijk. moutou na poto, mais ayebi lo na osa na poto. Andere mensen komen naar Europa, maar het doel is niet gekend. Ya on ba to shuna mission na ba na fina ba. Daarom zijn er ook andere mensen die hun missie niet volbrengen. Mais mes conseils sont mature dans la vie, il faut savoir la raison d'être dans un endroit où tu vas. Als je volwassen bent, dan weet je waarom je naar een bepaalde plaats gaat. Mais ma question aujourd'hui, Maar mijn vraag van vandaag nous is, sommes des créatures de Dieu. wij zijn gemaakt door de Heer. Une servante de Dieu a chanté. Een dienares van God heeft gezongen. Seigneur, tu m'as créé l'homme. Pourquoi tu m'as créé l'homme? Révèle-moi, je veux savoir. Heer, je hebt me gemaakt. Ik wil dat jij jezelf openbaart aan mij waarom je mij hebt gemaakt. C'est bien de connaître ta raison d'être ici, dans cet endroit, c'est bien. Het is goed om de reden te weten waarom je hier bent. Connaître ta raison d'être en Europe, c'est bien. De reden weten waarom jij in Europa bent is goed. Moi, François, tu veux une différence entre bien et mieux. Er is een verschil tussen goed en beter. Ce qu'au mieux, Ezali, ta raison d'être sur cette terre. En het is beter om te weten waarom je op deze aarde bent. Le terme de cette exhortation, c'est ma raison d'être. Dus onze aanmoediging gaat over de reden waarom ik er ben. De reden waarom ik er ben. Ma raison d'être. Zeg samen met mij de reden dat ik er ben. Si tu connais pas ta raison d'être sur cette terre, als jij de reden niet weet waarom jij op deze aarde bent, dan ben je als een dode lijk. Dan ga je zien dat alle zaken in het leven zomaar voorbij gaan. En jouw adolescentie gaat dan zomaar voorbij, jouw puberteit gaat zomaar voorbij. Omdat je niet weet waarom je hier bent op deze aarde. Nous sommes créés par Dieu. Wij zijn gemaakt door God. Pour Dieu. Voor God. Et de Dieu. En van God. Degene die ons heeft gemaakt is God. Hij heeft ons gemaakt voor hem. Voor hem. Hij heeft ons gemaakt voor hem. Voor zijn reden. God heeft ons gemaakt van hem, voor hem.
En à propos, ik weet niet hoe zeggen, de type na Nzambe et pas Nzambe pe na tina na Nzambe. Dus we zijn gemaakt van God, we bestaan uit God, we zijn gemaakt voor God en de reden waarom we bestaan is ook voor God. Zo dans la Bible dans Genèse chapitre 1. Wanneer we het boek van Genesis lezen, hoofdstuk 1, Rapidement, na otaka quelques versets. ik zal een paar versen heel snel lezen. Verset 23 dans la Bible. In vers 23 zeggen ze: Ainsi il y eut un soir, il y eut un matin. Verset 23. Ainsi il y eut un soir. Donc pourquoi moko? Il y eut un matin. Donc moko, ce fut le 5e jour. 4e jour, 5e jour. Le monde est créé, Dieu a créé le monde pendant 7 jours. De wereld is gemaakt in 7 dagen. Ce qu'on a qu'un dans verset 26. Ik ga naar vers 26. Puis Dieu dit, Toen zei God: faisons l'homme à notre image, laat ons de mens maken die op ons lijken. selon notre ressemblance, Amen. et qu'il domine sur les poissons de la mer, sur les oiseaux du ciel, sur les bétails, sur toute la terre. Ça c'est Twitter. Aha. Laat ons mensen maken die op ons lijken en kunnen heersen over alle dieren op aarde, in de zeeën en in de lucht. En de derde, 31. Ik ga lezen, ja. Dieu vit tout ce qu'il avait fait, et voici cela était très bon. Amen. Ainsi il y eut un soir, il y eut un matin, ce fut le 6e jour. Yes. Toen overzag God alles wat hij gemaakt had en het was heel goed. Het werd avond en het werd weer morgen, de 6e dag. Bien-aimé, Geliefde, deze wereld is gemaakt c'est door Dieu God. qui a créé l'homme. Het is God die de mens heeft gemaakt. Après 5e jour, Na de 5e dag, avant qu'il appelle à 7e jour, voordat hij ging uitrusten op de 7e dag, was het de 6e dag Dieu a créé l'homme. dat God de mens heeft gemaakt. Mais ce qu'on t'a dit, bandali, bandeli, Maar als je kijkt vanaf het begin, au moins, tant qu'il a dit, faisons les oiseaux à notre image ou lieu à notre image. yes, ga je niet zien dat God zegt, maak de vogels volgens mijn beeld of maak de vissen volgens mijn beeld. Hij heeft het gezegd naar de mens. Mais pourquoi a créé l'homme na 6e jour? Maar waarom heeft hij de mens gemaakt op de 6e dag? Il y a une différence entre naître et créer. Er is een verschil tussen maken en geboren worden. Notre sœur, ya béni on ba na ye ba créer moi na te ba ma boti mwana. Onze zuster Benedicta en broeder Jux hebben geen kind gemaakt, maar ze hebben een kind gebaard. Ça dit mwana auti na ba parents na ye. Dus het kind komt van de ouders. Mais biso nzambe a créé biso. Maar God heeft ons gemaakt. Et nous a créé 6e jour. En God heeft ons op de 6e dag Oh, geschapen. dans la spiritualité, En in de spiritualiteit 6 renversé c'est 9. is, als je 6 omdraait, is het 9. Pour que différence est entre kobimisa mutu ya nzambe na oya mutu, il faut différencier ça là. Yes. Dus er is eigenlijk een verschil tussen een mens maken en een persoon baren. Nzambe asala mutu na 6e jour. God heeft de mens gemaakt op de 6e dag. Mais moi nazo na likuma mutu na 9e jour 6 renversé. Maar een kind die komt uit de baarmoeder op de 9e maand. Donc comprendre les révélations là. Snappen 6 jullie, renversé. snappen jullie die openbaring? 6 omgedraaid. Oh, notre la 5e jour. Maar ik kijk naar de 5e dag. Dieu a tout créé. God heeft alles gemaakt. Ça veut dire quoi? En wat wil dat Avant zeggen? que 6e jour est coca. Voordat het de 6e dag was, Avant que nzambe apema. voordat de Heer ging rusten, Abongisala mutu biloko nyonso. heeft hij alles gemaakt voor de Akuta mens. mai. Het water was er. Akuta Groenten waren Akuta er al. mabele. De mens had zelfs de aarde kunnen zien. Alles was er al voor de mens. En die moest enkel heersen. Oh, soki comme une assise renversée 9 avant mon abotama. En als de 6 omgekeerd is in een 9, dan noemen ze dat voordat de kinderen komen, de dingen van de ouders gaan. de voorbereiding voor het kindje. Een voorbereiding. Dus de eerste 5 dagen, waren een voorbereiding voor God voordat de mensen komen. Yes. Zodat wanneer de mensen komen, dat alles er al was. God is zodanig
gedaan en lief. pendant 5 jours. Hij is zo liefdevol dat hij gedurende Avant 5 que tout le monde dagen en een voorbereiding heeft gedaan voor ons. Yes. Avant que tu commences à 9 renversants, même 6, les Zalaki. Voordat we bij de 9 waren die omgekeerd 6 is, had hij eerst een hele voorbereiding gedaan. C'est parce que Dieu nous aime et a créé sur la ressemblance. Omdat hij van ons houdt en hij heeft ons gemaakt naar Maintenant, zijn j'entre dans evenbeeld. le vif du sujet. En ik ga nu in Ma het onderwerp. raison d'être. De reden waarom ik er ben. Tina na nini na mokilo ase amoi. Wat is de reden waarom ik hier ben op deze aarde? Tina na nini na mabele oyo. Wat is de reden waarom ik hier ben op de Mais je aarde? ne mourrai pas ceux qui n'ont pas raison d'être na mokilo. Te avant na kufa na eba na kosala nini pour que na sala yango. Zolang dat ik het niet weet, zal ik niet sterven totdat ik het weet en ik het heb gedaan. On vient de lire dans Genèse que nous sommes créés par Dieu. We hebben net gelezen in Genesis dat we zijn geschapen door Et God. Dieu nous a donné tout assujettir terre. En God heeft ons alles gegeven op de aarde. Mais ma première raison d'être, Maar mijn allereerste reden om te leven wil ik jou nu c'est exprimer uitleggen. la reconnaissance dans Nzambe. Het is eigenlijk jouw God bedanken. Exprimer reconnaissance dans Nzambe. Je moet God kunnen bedanken. Nous sommes créés pour adorer Dieu. Wij zijn gemaakt om God Pour te loven. glorifier Dieu. Om God in de glorie Pour te lui dire zetten. merci. Om hem te bedanken. Mais les moutons adorer Nzambe te asa ingrat. Degene die God niet looft is een hypocriet. Même quand nous sommes à l'âme, nous peut dire merci. Zelfs bij een normaal mens zeg je dankjewel. Au commence avec mon sélecté. Bah quoi ça fait beaucoup, mais dans à solo moutou na ressemblance ya Nzambe. God heeft jou gemaakt naar zijn evenbeeld, geliefde. Nazara nyongo moko boy. Ik heb een schuld. Mais nyongo wana bande na ko futa mko na ngote. Maar ik kan die schuld niet betalen aan die eigenaar. Après ça Nzambe mbongo eza ye. Als ik God geld geef, geld is van God. Mais sur la bengi ba paka mokili. Boy ça comment est-ce que na ko comme ça Nzambe na bola mo sa ko na ngena. Ook al zal ik alle wijzen op deze wereld bijeenroepen en vragen hoe ik God moet bedanken. Na bota mort nete. Ik ben levend op aarde gekomen. Sinds dat ik ben geboren tot de dag van vandaag ben ik niet gestorven. En ik adem gratis. Als ik één schuld heb, dan is het degene van de liefde van God. En ik moet die schuld kunnen betalen voordat ik sterf. Ik heb een schuld van de liefde van God. Daarom als ik God loof, ik, niet de Bijbel, maar ik, dan wil ik niet loven zoals hoe de anderen doen. Ik hou er niet van om mensen te kritiseren. Ik kan niet zeggen, God, jij bent beter dan hun. Want je kan God niet vergelijken, want hij is onvergelijkbaar. God, je bent goed, je bent boven alles. Jij bent te maken voor alles. Wat hebben jouw grootouders gemaakt zodat ik hun kan loven? Daarom zeggen ze in Psalmen, in vers 6 zeggen ze, louez l'Éternel. Prijs de Heer. Tout ce qui respire, loue l'Éternel. Dat alles dat ademt de Heer prijst. Alles dat aan het ademen is, moet de Heer prijzen. Maar niet alles wat ademt is gemaakt naar de evenbeeld van God. Als zelfs de dieren God moeten prijzen, laat staan ik die ben gemaakt in de evenbeeld van God. Ik ga God niet prijzen om van God te maken, want hij is het al. In de filosofie noemen ze hem dus eigenlijk degene die door niemand is geschapen. Ik ben gemaakt. Ik ben gemaakt door de liefde van mijn ouders. Maar God is een maker die door niemand is gemaakt. Amen. Amen. Dus daarom heb ik een reden om God altijd te prijzen. In Jesaja hoofdstuk 8 zeggen ze, ik ben de Heer. C'est là mon nom. Dit Et is je mijn ne ferai pas naam. ma gloire à un autre
ni mon honneur aux idoles. En ik zal mijn glorie en ook niet mijn eer geven aan een idool. Bien-aimé, de même manière, tant que ça va m'ictocher, Yesu n'ingaba kumisae, Sanjola n'ingaba Sanjolae. Wij zongen vroeger altijd, God houdt ervan dat we hem prijzen en in glorie zetten. Donc, une de mes raisons d'être, Een van de redenen waarom ik besta, d'adorer Dieu. is omdat ik God moet prijzen. Pour glorifier, pour adorer, ça moi petite nuance. Dus prijzen en loven, daar zit een kleine verschil in. Pour glorifier je, Hem prijzen, hem in glorie zetten, is eigenlijk alle goede daden opsommen die hij heeft gedaan. En hem bedanken is eigenlijk dat je uit hoe dankbaar je bent. En hem loven is hetgene zeggen wie hij is. Een echte lofzanger is een persoon die namen heeft gemaakt voor God. Ik heb een specifieke naam voor mij, tussen mij en God. Ik noem hem, hou mij vast zodat ik niet val. Dat is mijn intimiteit met God. Mensen die heel veel liefde hebben voor God hebben een intimiteit. De muzikanten, door jullie liedjes zullen jullie heel veel mensen laten huilen. Eén geheim is er enkel. Jullie moeten jullie ogen dicht doen voor de Heer en jullie ogen niet. Jullie moeten jullie ogen open doen voor de Heer en dicht doen voor de mensen. Bepaalde thema's van mijn predikingen neem ik doordat ik aan het loven ben. Wanneer ik God aan het loven ben, dan ontvang ik altijd een boodschap. En dan schrijf ik het op. Je moet in de intimiteit gaan met God. En dat is de eerste reden dat ik besta. Ik ga niet te diep gaan, want ik moet de tijd respecteren. De tweede reden waarom ik leef op deze wereld is om de Heer te dienen. Ik moet even teruggaan naar de eerste reden en dat is God loven. Als ik God niet loof, dan zal hij nog steeds God blijven. Maar onze broeder Alain Moloto had gezongen, ook al prijzen we hem niet, zullen zelfs de stenen opstaan om hem te prijzen. Yes. God prijzen is alleen in onze voordeel. Degene die God heel veel prijst, dat zorgt ervoor dat God je heel erg gaat vertrouwen. Je moet niet heel de tijd vragen of huilen. Je moet niet te veel als Gideon zijn of als Jeremie zijn, maar je moet God veel prijzen. We moeten de Heer dienen. We zijn hier gekomen op deze wereld met een missie. Nadat je de Heer hebt geloofd, moet je hem ook dienen. Geliefde, deze wereld waar we in ons bevinden, de gouvernementen die kunnen zelfs geen werk meer geven omdat er te veel werkloze mensen zijn. Ik ken één baas, die is veel groter dan een grote baas, die heel goed betaalt. Die heeft werk te doen, maar hij zoekt gewoon werkers. Je bent gekomen om God te dienen. Je bent niet alleen gekomen om God te dienen, maar je bent ook gekomen om mensen te helpen om God te dienen. En jullie zullen deze reden begrijpen. In Josue, hoofdstuk 24, vers 15. Josue, chapitre 24, verset 15. La Bible dit ceci. Zegt de Bijbel dit? 24, 15. Et si vous ne trouverez pas bon de servir l'Éternel, choisissez aujourd'hui qui vous voulez servir. Ou les dieux qui servaient vos pères au-delà du fleuve, ou les dieux des Amoréens, dans les pays desquels vous habitez. Mais moi et ma maison, nous servirons l'Éternel. Maar als u de Heere niet wil gehoorzamen, besluit dan vandaag nog wie u wilt gehoorzamen. Zullen dat de goden van uw voorouders
aan de overzijde van de Eufrata zijn of de goden van de Amoronieten in dit land, maar ik en mijn gezin, wij zullen de Heere dienen. Amen. Geliefde, we zijn in een periode gekomen waar er heel veel dienaren en dienaressen zijn van God. Ze zeggen dan, hallo, ik ben een dienaar of een dienares, maar van wie? Er zijn heel veel dienaren en dienaressen. Wie dien jij? En wat doe jij bij God? Eén persoon die zijn reden weet waarom hij leeft. Die heeft de moed en die de moed heeft gekregen om tegen heel de gemeenschap te zeggen: vandaag moeten jullie kiezen wie jullie gaan dienen. Ofwel de goden van jullie voorouders van de overkant. Maar ik en mijn gezin zullen de Heere dienen. Une seule personne Geliefde in de Heer, één persoon heeft een beslissing genomen en heeft gezegd, we moeten een beslissing nemen. Geliefde in de Heer, het leven is gemaakt uit keuzes. Maar je moet een keuze kunnen maken. Je moet goede vrienden kunnen kiezen, goede kerk kunnen kiezen, een goede pastoor kunnen kiezen, een goede man kunnen kiezen, een goede vrouw kunnen kiezen en goede collega's kunnen kiezen. Het leven is gemaakt uit keuzes. Maar de eerste keuze, ten eerste, moet je de keuze maken om God te dienen. Degene die God heeft zal niet verdwaald zijn. Die persoon stond op en zei, jullie moeten een keuze maken. Geliefde in de Heer, neem die moed om te zeggen tegen mensen dat ze een keuze moeten maken. Als je kijkt naar vers 16, zegt het volk: ze zeggen, wij zullen de Heer nooit verlaten om andere goden te gaan vereren. In vers 16 zien we dat hij heeft beïnvloed. Hij heeft de gemeenschap beïnvloed. Hij heeft zijn land beïnvloed. Zijn er nog steeds rassen zoals die van Alain Moloto? Hij is opgestaan in zijn land om te zeggen, God is de God van Congo. Hier in de Bijbel staat dat de mensen zeiden dat ze de Heer nooit zullen verlaten en dat ze geen andere God zullen vereren. Je moet jouw generatie kunnen beïnvloeden. En je moet jouw generatie kunnen beïnvloeden zodat ze de Heer gaan dienen. Want de Heer dienen is het belangrijkste. Er zijn heel veel dienaren, maar niet iedereen dient God. Er zijn andere mensen die naar de kerk komen, maar die de Heer niet dienen. Matthäus hoofdstuk 6 vers 24 zegt mij dit. Je kan geen twee meesters dienen. Want je zal ene haten en van de ene houden. Die zal de andere een beetje verlaten en meer van de andere houden. Jullie kunnen niet God dienen en Mammon, de God van geld. De God van geld. Vele mensen die dienen Mammon. Die zijn verslaafd aan geld. Die houden van geld. Die mensen die zijn verslaafd aan geld. Geliefde in de Heer, als je dat bent, dan ben je geld aan het dienen zonder dat je het weet. Ik hield van die Congolese liedjes van vroeger. En ze zeiden zo van, er zijn twee goden. Eentje bij jouw heupen en eentje in de hemel. Vandaag kan je geen twee meesters dienen, alleen één meester. En dat is degene die de hemel en de aarde heeft geschapen. En als je de echte God dient, dan zal je een beloning krijgen. Jullie zullen de Heere dienen. En de Heere zal jullie brood zegenen. Jullie botten. Jullie waters, sorry. J'éloignerai la maladie du milieu de toi. En ik zal ervoor zorgen dat de ziekte ver van jullie zal zijn. Je cite Exode 23, 25. Exodus hoofdstuk 23 vers 25. Vos servir Nzambe est en grande importance.
Geliefde in de Heer, God dienen is een grote belang. Tout le monde dans la vie, il veut être béni. Iedereen in het leven wil gezegend zijn. Tout le monde veut être béni ou aimer prospérer. Iedereen wil gezegend zijn en vooruit kunnen gaan. Now, pour nous, secret à bonheur et à bénédiction. Ik open de geheim van de C'est goedheid. le service. En die geheim is gewoon C'est le God dienen. travail. Het werk van God. Beaucoup aiment la bénédiction, mais n'aiment pas le travail. Ça, c'est Vele grave. mensen houden van de zegen, maar houden er niet Et van om ce te n'est pas werken. juste. En dat is niet juist. Servez l'Éternel De Heer dienen. et Dieu va vous bénir. Je moet de Heer dienen en dan zal God jou zegenen. Hij zal jouw brood Or, le zegenen. travail, c'est le gagne-pain. En als je werkt, dan zal je je brood verdienen. En het werk wat jij aan het doen bent, zal hij dan zegenen. Il va bénir ton nom. Hij zal jouw naam Il va zegenen. bénir vie na yo. Hij zal jouw leven zegenen. Mais à éloigner maladie, musika na yo. En hij gaat ervoor zorgen dat de ziekte Oh, ver les van jou zal maladies zijn. sont comme des malédictions. Ziekte kan zijn zoals een vervloeking. Il y a beaucoup à boire que là sort. Er zijn heel veel mensen die eigenlijk een slechte lot hebben gegooid op jou. Je bent als een prullenbak geworden en je stinkt. Je hebt een masker op jouw gezicht van oudheid. Er komen slechte mensen in jouw huis. Maar als je God dient, dan zal je een orde zetten. En dan zal je zeggen, mijn huis is geen plaats waar ze kunnen opvluchten en niet kunnen dalen. En het is geen plaats waar ze hun vliegtuigen kunnen plaatsen. Het is alsof je een muis bent en je blijft een muis. Ik ben een dienaar van de Heer, van de Allemachtige Heer. Hij is de Allerkrachtigste en hij zegt één ding en hetgene komt uit. Hij is boven alles de echte beslisser. Ik noem geen blanke mensen beslissers. Ik noem de president geen beslisser. De echte beslisser is God. Zelfs mensen die aan voeden doen kunnen niet beslissen. Ze kunnen vervloeken, maar ze kunnen niet genezen. Geliefde in de Heer, jullie moeten de beslisser dienen. Degene die ons de adem heeft gegeven, de goede God. De echte baas. En dan zal je gezegend zijn. Halleluja. Amen. Je vous appelle plus serviteur. God zei, ik noem jullie geen dienaren meer. Maar kijk naar het voordeel als je voor God werkt. Niet meer. Als ze zeggen niet meer, dan wil het zeggen dat je eerst wel een dienaar was. In Johannes hoofdstuk 15 vers 15 zeggen ze, ik noem jullie geen dienaren meer. Want de dienaar... Le serviteur ne sait pas ce que fait son maître. Want de dienaar weet niet wat zijn baas doet. Maar je vous appelle ami. Maar ik noem jullie vrienden. Parce que je vous fais connaître tout ce que j'ai appris de mon père. Omdat ik jullie alles laat weten wat ik heb geleerd van mijn vader. Jij zoekt vrienden. Jij zoekt problemen. Jij wilt dat ze van jou houden. Maar de enige vriend die jou nooit zal teleurstellen. De echte vriend die geen ego heeft. De echte vriend die jou nooit zal kwetsen. De echte vriend die nooit over jou Christus. L'amitié est précédée par le service. De vriendschap gaat samen met het dienen. Beaucoup veulent devenir amis de Dieu, mais ils ne veulent pas servir Dieu. Vele mensen willen vrienden zijn met God, maar ze willen God niet dienen. Avant de devenir ami de Dieu, maar voordat je vrienden bent met God, on est serviteur. Ben je eerst een dienaar. C'est le service qui t'amène à l'amitié avec Dieu. Het is de bediening die ervoor gaat zorgen dat jij bevriend gaat worden met de Heer. C'est ma raison d'être sur cette terre sous le soleil accablant. Want de bediening is de reden waarom ik hier ben op deze aarde. Een vriend is een persoon waarvan je elkaars geheimen kent. God wil de wereld kennen. Hij was aan het spreken met Abraham. Ik wil deze wereld kennen. Abraham was aan het proberen en die zei, als je die mensen op die manier tegenkomt, ga je dit dan laten? En als je 20 mensen ziet hoe dat je wilt dat ze zijn. En als je 10 mensen ziet. Lieve, als je een echte dienaar bent.
en dat je het niveau hebt bereikt om zijn vriend te zijn, dan ga je zelfs invloed hebben op de goddelijke beslissing. Eén persoon kan kijken naar de liefde van God. Als je een vriend bent van God, kan je ervoor zorgen dat het niet meer gaat regenen. Het was niet meer een gesprek tussen de maker en de gemaakte, maar het was een gesprek tussen twee vrienden. Omdat jij een dienaar bent. Niet alleen een dienaar, maar een goede dienaar. Geliefde in de Heer, dien God, zodat jullie vrienden kunnen worden. Een vriend is een persoon die geheimen kent. In Amos hoofdstuk 3 vers 5 zeggen ze: car le Seigneur l'Éternel ne fait rien sans avoir révélé son secret à ses serviteurs les prophètes. De Heer die doet niet zomaar iets zonder dat hij het heeft laten weten aan zijn dienaren die profeten zijn. Amen. Ik ben hier, maar hetgene wat er in Congo gebeurt, weet ik. Mijn vriend die God is, zal het mij nooit verbergen. Maar andere mensen hebben zoiets van: hoe horen die mensen God? Het is omdat ze bevriend zijn. De reden waarom jij hier bent is om God te dienen. Wees God zijn vriend. Beïnvloed mensen voor God. Beïnvloed de wereld. Son serviteur Josué il a influencé sa génération. Hoe dat zijn dienaar Josue ook zijn generatie heeft beïnvloed. De vrienden van God zullen hun generatie beïnvloeden. Ze zullen heersen vanuit hier. Daarom moeten jullie vaders laten zien aan jullie kinderen hoe dat ze de Heer moeten dienen. Pastoren, jullie moeten laten zien hoe dat de mensen in de kerk God moeten dienen, zodat ze niet werkeloos zijn in de kerk. Pasteur, in États-Unis, ceux qui ont er is een pastoor in Amerika, als die ziet dat jij 3 tot 6 maanden in de kerk bent en nog steeds niks doet, gaat hij zeggen: ga terug naar huis en denk na over wat je wilt doen. Geliefde in de Heer, wat is hetgene wat jij laat zien aan jouw kinderen? Laat je leugens zien? Roddelen? Andere mensen voor schut zetten? Dat is geen goede bediening. Dat is niet de bediening van God. Laat de waarheid zien aan jouw kinderen. Laat zien hoe dat hij moet studeren voor school. En laat vooral zien hoe dat ze moeten bidden. God dienen. Als je hier bent, en hierbij eindig ik mijn boodschap. Als je hier in de kerk bent en je niks doet in de kerk, dan ben jij verdacht, want je kan niet werkeloos zijn in de kerk. Met alles wat er gebeurt, doe jij niks. We moeten God kunnen dienen. We moeten God dienen. En als we God dienen, dan gaan we zien in Matthäus hoofdstuk 3, vers 8. Dan zien we dat God het verschil maakt tussen de mensen die hem dienen en niet dienen. Er moet een verschil zijn tussen mensen die hem wel en niet dienen. De God van het verschil. Onze God is een God van verschil. Jij bent hier gekomen om de deur te openen en je hebt jouw huis verlaten. Ik ben blij met jou sinds gisteren. En ik ga niet terug voordat ik jou heb gezegend. We hebben zulke mannen nodig die van God houden. Amen. Gisteren was ik heel erg blij met hem. Laat dat God heel ver zal gaan met jou. Hij is heel erg nederig. Hij was heel vroeg gekomen. En dat is het dienen. Yes. Ik zal weggaan, maar als jij vanaf vandaag God zal dienen, dan zal jij zien wat God gaat doen in jouw leven. Dan zal de justitie van God dalen in jouw leven. En die masker die ze op jouw gezicht hebben gedaan, zullen ze weghalen. En alle vervloekingen over jouw leven zullen verbreken in Jezus' naam. Dat God jullie zegent.
Amen. Amen. En ik had jullie gezegd dat jullie gingen eten. Hebben jullie het gevoeld? Dit is de kind van Pastor Matondo. C'est mon papa. Pastor Matondo heeft echt gebaard. Laat het God wordt geprezen. Ik heb niks bij toe te voegen. Want zijn boodschap was kort, intelligence, slim, sagesse, wijs, profondeur. diep. Donc, en tout cas, Laat dat God wordt geprezen hiervoor. j'espère que tu Mama Maagd, ik wil dat hij terugkomt. En tout cas, Laat dat God wordt geprezen. sans plus tarder, Zonder onze tijd te verdoen, gaan wij de aanwezigheid van onze pastoor JB eren. Om niet te veel tijd in beslag te nemen, komt hij naar voren. Amen. Amen. Je salue tout le monde au nom de Jésus. Ik groet iedereen in Jezus' naam. Je suis sur la chair de Pasteur Matondo. Ik ben voor het altaar van Pastor Je Matondo. peux y penser à lui Ik kan enkel denken et aan surtout hem remercier son Dieu. en zijn God bedanken. Je ne sais pas si les gens de cette église savent. Ik weet niet of mensen van deze kerk het